Your mom's a stack of bring me text is in it. Weet je, wat ik me altijd afvraag, zijn bananen nou zo krom of zijn wij nou zo scheef? You know goddamn well they are. What do you want from me? Nou, dan hoef je niet gelijk boos te worden hoor. Ik weet ook hoe erg het is om van leer gemaakt te zijn. That's bullshit. Heb je nog een leuk, niet meneer? What? Wat? What do you want from me? Ik heb een feestdoekje op! You... A Rudy, a Tooty, a poo-poo-be-doo, skaga, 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 dee-doo-dee-doo-dee-doo-dee-doo-dee.